8 jaar lang niet bouwen aan de Zeeuwse kust. Is dat een beetje gelukt? Zeeland is nog steeds heel erg aantrekkelijk voor iedereen die van buiten Zeeland zijn vakantie hier wil vieren. Maar die aantrekkelijkheid komt met name door rustruimte en die prachtige natuur die we ook hebben. En verder vandaag. Wirwar aan regels voor invalide parkeerplaatsen. En worden de lopers komend weekend weggeblazen? Goedenavond. Zeeland moest absoluut geen tweede knokke worden. En dus werden door tal van organisaties 8 jaar geleden handtekeningen gezet onder het Kustpact. Niet meer bouwen aan de kust. Toch is dat de afgelopen 8 jaar nog volop gebeurd. En de vraag is, nu er opnieuw een handtekening moet worden gezet onder het verlengen van dat Kustpact, of het eigenlijk heeft gewerkt. Onze provincie liep in 2017 vooruit op de rest van Nederland door in overleg afspraken te maken over de kustbebouwing in de zogenoemde kustvisie. We willen de kust behouden zoals het is en als je ontwikkelingen doet, hoe wil je dat dan wel toestaan? Wat voor Zeeland wil je in de toekomst? Dus dat is de inzet geweest. Ruimte voor natuur en landschap. En als je iets ontwikkelt van recreatie, dan hoort daar ook ontwikkeling van landschap bij. De landelijke paraplubenaming voor die afspraken is het Kustpact, dat later in 2017 werd gesloten. Ik kijk daar met een hele positieve blik naar. Kijk, en we hebben natuurlijk de afgelopen periode ook wel uitzendingen gezien en nieuwsvergadering gezien die doet voorkomen alsof we aan de vooravond staan van een situatie à la Belgische kust. Dat is absoluut in Zeeland niet aan de orde. Maar de tegenstanders van nog meer toeristische bebouwing beleefden de uitvoering van het pact en de visie negatief. Er werd nog volop gebouwd. Er was een hoop kapitaal wat op zoek was naar rendement. En er waren gewoon een hoop gemeentebesturen die dat geld dat de bouw opleverde ook nodig hadden. Magische woord daarbij is pijplijnproject. Een pijplijnproject is dat project wat of in het oude bestemmingsplan gewoon kon. Die waren juridisch zo ver gevorderd dat je daar eigenlijk niet meer onderuit kon. Dan kan het niet zo zijn dat mensen die eigenlijk rechten hadden, dat je die ineens afneemt. Sinds 2017 krijgen die pijplijnprojecten de nodige aandacht. En er zijn natuurlijk ook een hoop projecten, of in ieder geval een aantal grote projecten, die niet zijn doorgegaan. Alleen dat valt niet op, want dat zie je niet natuurlijk. Brouwerseiland in het Gevelingenmeer sneuvelde na protesten. De uitbreiding van Roompot bij Kamperland kwam ook onder vuur. En onlangs werden plannen voor de uitbreiding van Roompot in Domburg in de koelkast gezet. Maar ook in de komende afspraken blijft ruimte voor ondernemers om te ontwikkelen. En daarom is het denk ik superbelangrijk dat je een goed beeld hebt van de toekomst, wat je wil. En dat je kunt uitleggen dat je daaraan werkt. En dat je op een gegeven moment ook helder bent naar de omgeving. En dit doen we dus niet meer. En dan is het ook gewoon tijd dat die pijplijnprojecten klaar zijn. In ieder geval dat we daar een flinke vinger in de pap hebben om ervoor te zorgen dat daar waarop ruimte er nodig is, dat het ook kan. Maar daar waarop de ruimte er echt niet is, dat het ook niet kan. Het wil niet zeggen dat er niks komt, maar er wordt in ieder geval kritischer gekeken. Met de herondertekening van het Kustpact wordt in ieder geval weer eens onderstreept dat zomaar bijbouwen aan de kust niet meer gaat. Of dat de ongerustheid weg gaat nemen, zal later moeten blijken. En morgen worden dus die handtekeningen gezet en wordt het Kustpact met in ieder geval 5 jaar verlengd. Bij een logistiek bedrijf in Axel is vanochtend brand uitgebroken. Daarbij raakten meerdere mensen gewond. De brand woedde in het afzuigsysteem van een van de bedrijfshallen. De vlammen kwamen op meerdere plekken uit het dak en er was sprake van veel rook. Het personeel werd ontruimd door de bedrijfshulpverleners en 5 medewerkers van het bedrijf bleken rook te hebben ingeademd. Zij zijn naar het ziekenhuis gebracht. De brandweer van Gent heeft met een grote ventilator de rook uit het pand geblazen. Niet alleen gedupeerde klanten door het faillissement van Carpetride, maar ook grote zorgen bij de onderaannemers. Die werkten voor de vloerenwinkel. Met z'n drieën werkten wij fulltime voor Carpetride Middelburg en voor Carpetride Vlissingen. Van de een op de andere dag hadden wij geen werk meer, alles stond al ingepland. We hebben ook geen adres meer van de klanten, dus uiteindelijk zijn we gaan nadenken van hoe gaan we nou uiteindelijk de klanten benaderen en hoe gaan we de klanten ook helpen. De 3 mannen hebben nu snel een nieuw bedrijf opgezet, Woontotaal Zeeland. En samen proberen ze de gedupeerde klanten nu alsnog te helpen aan een nieuwe vloer, een nieuwe trap of raambekleding.
Nou, de klant die belt op en we gaan proberen om ze in avonturen of overdag, als wij niet aan het werk zijn, hier uit te nodigen in de showroom. We pakken de offerte van Carpetrijd erbij. We gaan kijken wat wij kunnen doen om een stukje van de aanbetaling uiteindelijk in mindering te brengen. En dat zit vooral in de arbeid en in het leveren van de goederen. En zo proberen we een klein stukje te compenseren. Het is nog onduidelijk of er een doorstart komt of een overname van Carpetright. In de ene gemeente mogen ze zomaar overal gratis parkeren. En in de andere gemeente mogen ze alleen staan op de gehandicapte parkeerplaatsen en moeten ze gewoon betalen. Als je als gehandicapte ergens in Zeeland je auto kwijt wil, dan heb je te maken met allemaal verschillende regels. Een aantal mensen wil daar nu vanaf. Martin Slingerberg gaat er graag een dagje op uit. Hij is slecht ter been, maar kan nog wel een stukje lopen. Dat geldt alleen niet voor zijn vrouw, die volledig afhankelijk is van een rolstoel. Een uitstapje is dus een hele onderneming. Dat je dan ook nog bezig moet zijn met allerlei verschillende parkeerregels, stuit Martin tegen de borst. Als ik ergens heen ga, moet ik eerst kijken van kan ik parkeren? Dan moet ik, als ik de plaats niet weet, gaan uitzoeken in welke gemeente is het. Er zijn een aantal gemeentes waar het makkelijk geregeld is. In Goes mag ik overal staan, hoef ik ook niet te betalen. Ik moet in Sluis betalen, ik moet in Hulst betalen. Waarom zoveel verschillende regels? Hier in Sluis moet je dus betalen als je op een gehandicapte parkeerplaats staat. Maar dat is makkelijker gezegd dan gedaan. Mijn vrouw zit bijvoorbeeld in de rolstoel, die krijgt haar arm niet verder dan zo. Probeer dan maar een kaartje te kopen. En dat is niet de enige natuurlijk. Er zijn heel veel mensen die dat gewoon niet kunnen. Samen met andere gehandicapte kaarthouders probeert Martin de 13 Zeeuwse gemeenten zover te krijgen dat ze een uniform beleid gaan voeren. In Zeeland zouden de gemeentes rond de tafel moeten gaan zitten van hoe kunnen we nou eenduidig dat aanpakken. En houden dan rekening mee dat een groot aantal mensen als ze in een rolstoel zitten niet bij een parkeerautomaat kunnen en ook geen app kunnen bedienen. Dus doe dat gratis. Dat kost voor gemeentes niet zoveel en Zeeland wordt er een stuk beter van. En daar zal ook deze invalide parkeerder blij mee zijn. Ik praat erover verder met verslaggever Mercy Kamermans. Mercy, grote verschillen dus in Zeeland tussen al die regels over het parkeren voor gehandicapten. Hoe kan dat nou eigenlijk? Ja, dat heeft er alles mee te maken dat elke gemeente zijn eigen parkeerbeleid mag bepalen. En ja, dat zorgt er dus voor dat er niet een eenduidig beleid is. Martin en zijn medestrijders hebben wel aangeklopt bij het Rijk, bij de provincie Zeeland. Maar die zeggen allemaal, ja, sorry, wij gaan daar niet over. Je moet het echt hebben van de goede wil van de gemeente. Ja, en die goede wil van alle gemeenten, waarbij ze dus allemaal met elkaar hetzelfde vinden. Is dat in zicht? Nou ja, het is blijkbaar iets van de lange adem. Maar Martin en zijn medestrijders geven niet zomaar op. Ze hebben ook de ombudsman benaderd, het College voor de Rechten van de Mens, Tweede Kamerleden. Die hebben ze allemaal een brief gestuurd met die Zeeuwse noodkreet van maak nou een uniform beleid. Tot nu toe heeft het nog niks concreets opgeleverd, maar ze zijn vastberaden en geven niet op. Hou ons op de hoogte, Mercy, dankjewel. Ook in het water mag voorlopig geen gebruik meer worden gemaakt van restmateriaal van de staalindustrie, ook wel staalslakken genoemd. Dat schrijft het kabinet in een Kamerbrief. Eerder nog had de staatssecretaris besloten dat staalslakken niet meer op land, maar wel in het water gebruikt mochten worden. Volgens wetenschappers zouden de schadelijke stoffen in het water voldoende verdunnen. Maar Zeeuwse gemeenten waren daar niet gerust op en drongen bij het kabinet aan op een verbod van staalslakken, ook in het water dus. Voetbalclub Hoek moet het de komende weken doen zonder hun topscorer Din Soula. De spits raakte afgelopen zaterdag geblesseerd in het duel met Excelsior Maasluis. Hij heeft een klein scheurtje in zijn hamstring. Soula maakte dit seizoen al 6 doelpunten voor Hoek. Hij hoopt eind oktober weer te kunnen spelen. Dan staat voor Hoek de wedstrijd in de KNVB-beker tegen profclub FC Eindhoven op het programma. Het belooft een nogal onbestendig kustmarathonweekend te worden met veel regen en ook veel wind. Dit zou wel eens het zwaarste stuk van het komende kustmarathonweekend kunnen worden. De Zeedijk bij Westkapelle. Windkracht 6 tot 8 met uitschieters naar windkracht 9. Uit windrichting west-zuidwest. Dan heb je hem hier vol in het gezicht zonder beschutting. Deze weersverwachting, levert dat ook vragen van deelnemers op? Jazeker. En naar mijn idee meer vragen dan dat we die in het verleden kregen. Of inderdaad met de geplande verwachting of het dan toch wel doorgaat.
Maar het gaat er gewoon door. Ja, het gaat zeker door. Zolang geen code rood is, mogen en gaan we ook gewoon vooral. Windkracht 7 is hier wel eens meer aan de Zeeuwse kust, dus we gaan gewoon. Een zware editie dus. 2 jaar geleden was er ook zoveel wind en in 2009 liep Jansen zelf mee bij windkracht 9. Nou, toen kreeg ik ook wel vooraf de appjes, ga je wel meedoen, het gaat echt waaien. Maar ja, je hebt getraind, je hebt er ook zin in, dus natuurlijk sta je dan aan de start. En ik denk dat het voor iedere deelnemer zaterdag net zo goed gaat gelden. En achteraf zijn dat eigenlijk de mooiste edities waar nog lang over nagepraat wordt. En heroïs, dus daar ben je ook super trots op. Het Kustmarathonweekend begint vrijdagmiddag met de Trailrun en Ladies Run. Het weekend wordt afgesloten op zondag met de wandelmarathon. Nou, vandaag nog niets van dat alles. Tamelijk bewolkt was het wel en op Schouwen-Duiveland kon een buitje vallen. Verder was het vooral zonnig en een graad of 17. Morgen kunnen we met een enkele mistbank hier en daar beginnen. Daarna wordt het eigenlijk eenzelfde dag als vandaag en dan ook weer temperaturen van 17 tot 19 graden. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste Zeeuwse nieuws, dat vind je natuurlijk altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een heel mooie dinsdagavond.